Hebben we eens een badkamerlekkage gehad? Ik wel. En het komt echt altijd slecht uit. In deze aflevering laat ik u zien hoe je een badkamerlekkage kunt opsporen en verhelpen. En aan het einde van deze video laat ik ook nog zien hoe je makkelijk en netjes kunt afkitten. Als je nieuw bent, ik ben Anwar en ik vind techniek erg mooi en ik hou ervan om mooie dingen te maken. Daarnaast leid ik monteurs tot goede vakmensen. En ik vind het erg leuk om op YouTube videotrainingen te doen. Dus wil je meer van deze video's zien en niets missen, abonneer dan op mijn kanaal en klik op die belnotificatie. Een badkamerlekkage is heel erg vervelend en vaak kom je daar pas achter als bijvoorbeeld de muren kringvormen begint te vormen. Er kunnen soms plinten loskomen van de muur zoals hier, of dat er laminaat omhoog komt. En dat is heel erg vervelend. Een badkamer opsporen kan lastig zijn. Maar vandaag ga ik u laten zien waar u op moet opletten als u een badkamerlekkage aan het opsporen bent en hoe je het kan oplossen. We hebben hier een douchevloer, een inloopdouche met een douchetray. En wat mij gelijk is opgevallen hier is dat de douchetray die was niet afgekit, maar gevoegd. En dat is heel erg slecht. Een douchetray moet je altijd afkitten. Het kan met siliconen kit, maar je kunt het ook met 2 componenten kit gebruiken. De reden waarom je de doucheschoot niet mag afvoegen is in verband met uitzetting. Als je aan het douchen bent en er komt warm water op de doucheschoot, dan kan het uitzetten. Als het koud wordt gaat het weer krimpen. Kit is nou eenmaal flexibel en daarom mag je dus niet afvoegen. Er is mij ook opgevallen dat hier het kitwerk niet goed was aangebracht en dat de voegen los zijn gekomen. Daardoor is het water achter de tegels gedrongen en hierdoor zijn de tegels losgekomen. Zoals je hoort. Nou goed, hier weet ik dus vrij zeker dus dat het lekkage, doordat het kitwerk los is gekomen, maar ook doordat de douchetray niet is afgekit. Als je een lekkage wil gaan oplossen, dan moet je eerst de slecht hechtende kit verwijderen. Dat hebben we dus hier gedaan. We hebben al het kit helemaal weggehaald. Daarnaast heb ik rondom de douchetray het voegwerk verwijderd. Dat heb ik met een diamantschuif gedaan. En daarna heb ik het heel goed geschuurd en zometeen ga ik het ontvetten. Deze tegel is losgekomen en dat komt natuurlijk doordat er water achter de tegels is gekomen. Deze badkamer gaan we over een tijdje renoveren. En de klant die zei, nou goed, ik wil er eigenlijk nu niet zoveel geld aan spenderen. Ik wil dat het gewoon waterdicht is, dus kun je het alsjeblieft waterdicht maken. En over een tijdje mogen jullie de badkamer geheel renoveren. Dus ik ga vandaag deze tegel, dat ga ik gewoon met siliconen kit ga ik hem plakken. En ik ga de rest heel goed afkitten. Ik ga ook de voegen die los zijn gekomen afkitten. Normaal gesproken zou je dat met voegwerk moeten doen. Alleen omdat we natuurlijk hier toch het badkamer gaan renoveren, is het natuurlijk alles wat je nu doet zonde. Ik spuit hem helemaal dicht. En dit is natuurlijk echt een tijdelijke oplossing, zodat het meneer een jaartje vooruit kan. En dan hebben we de tijd om het goed in te plannen. En ik heb nu voor gekozen om het eigenlijk in het siliconen kit te doen. Want dan hoef ik niet te wachten op de droogtijd van het cementwerk. Als je het slecht hechtende kitwerk hebt verwijderd en het stof weg hebt gehaald, dan kun je dus de voegen en de onderdelen waar het kit op moet hechten goed ontvetten. Ik gebruik hiervoor Loctite, super clean. Dit is echt een geweldig spul. Deze spul maakt schoon, ontvet en is snel drogend. En hiermee hou je dus de werkflow op tempo. Voor het ontvetten gebruik je keukenpapier of een doek. Ik gebruik altijd keukenpapier, omdat ik dat gewoon handiger vind. Nou, je brengt het aan. Je brengt het aan op het doekje en dan ga je de hoeken goed schoonmaken. En als je goed kijkt, zie je het heel snel opdrogen. Kijk, zo snel gaat dat. Kijk, het is nu al droog. Zie je? En dat is echt heel handig. En waarom is het handig dat hij snel droogt? Want kitwerk hecht niet op natte onderdelen. Dus het moet kurk en kurk droog. Een andere tip is, als je dus een lekkage hebt en het water
is onder je tegels de zandcementvloer ingedrongen en het is eigenlijk heel erg nat. Dan is het belangrijk dat je je badkamer goed laat drogen. Want als jij gaat kitten terwijl er heel veel vocht onder je tegels zit, in je zandcementvloer, dan sluit je dat af. En op een gegeven moment moet dat vocht eruit. Daardoor kun je tegels loskomen. Dus dat is heel erg belangrijk. Voordat je gaat kitten, laat je vloer goed uitdrogen. En soms kan het 1 tot 2 weken duren. Bij deze mensen heb ik hun het advies gegeven: 2 weken niet gebruik maken van de badkamer. En daardoor is het nu ook hartstikke droog en ik kan gelijk kitten. De meest voorkomende ongelukken in de bouw komen door stelliemessen. Die zijn heel erg scherp. Dus als je snijdt met een stelliemes, snijd altijd van je af op deze beweging. Niet naar binnen toe. En zorg ervoor dat je vingers of je hand altijd weggescherpt bent. Dus als je uitschiet, dat je nooit in je hand of in je vinger kan snijden. Maar het allerbelangrijkste is natuurlijk dat je ervoor zorgt dat je goed hebt ontbeten. Normaal neem ik een ontbijtkoek, maar die heb ik al opgegeten. Maar ik heb wel een alternatief en dat is natuurlijk een nectarine, een kiwi, vitaminebloemetje en een appeltje. Want dan kun je goed concentreren. Lekker. Maar een beetje zuur, maar goed. Dan kun je goed van kitten. Als je gaat kitten, dan moet je ervoor zorgen dat je tuutje goed in de hoek staat. En doordat je hem dus schuin af hebt gesneden, dan creëer je een mooie 45 graden hoek. En als je dat eigenlijk goed doet, hoef je bijna geen kit weg te halen. Dan is die gelijk goed. Wat ik hiervoor zorg is dat het kit goed ingeduwd wordt, dus dat het er binnenin helemaal vol zit met kit. Dan heb je dus een hele goede, sterke afdichting. Dus goed indrukken, dat het er helemaal in gaat. En daarom is het belangrijk dat je dus het voegwerk bij de hoeken en bij de douchegoot, dat je dat verwijdert. Dus dat je een sterke, dikke kit hebt. Als je het kit hebt aangebracht, dan moet je de overtollige kit verwijderen. Dat doe je met water en zeep. Vandaag gebruiken wij palmolief. Ik weet, het is geen reclame, maar deze is voor elke haartype en kit. Best goed dus. Wat ik dus even ga doen, dit is een hele belangrijke tip. Weten heel weinig mensen, is als je het kit hebt aangebracht, dan moet je dat aandrukken met je vinger. En dat is heel erg belangrijk, want wat je doet, als je met je vinger aandrukt, dan zorg je ervoor dat hij echt goed hecht. En dan ga je pas nat maken. Nu weet ik zeker dat hij goed hecht. En dit is een trucendoos die heel veel mensen niet weten. Kijk, nu druk ik hem extra waterdicht. Om goed te kunnen kitten heb je een kitpistool nodig. Op de markt bestaan er meerdere kitpistolen. Ik gebruik deze kitpistool. Deze kitpistool is met werkervaring, want ik heb hem al meer dan 6 jaar. Maar u kunt ook een andere kitpistool kopen. En wat heel belangrijk is bij een kitpistool is als je hem koopt, is dat je een kitpistool neemt. Op het moment dat je dus het kit erin doet en je drukt hem aan en je gaat kitten en je stopt met kitten, dat hij ook stopt. De meeste kitpistolen, op het moment dat je stopt, blijft hij doorlopen en dat kan heel erg vervelend zijn. Om het kit te verwijderen heb je diverse hulpstukken voor nodig, bijvoorbeeld een kitspatel. Ik gebruik hiervoor deze kitspatels. Deze zijn eigenlijk heel erg handig en deze hebben eigenlijk hetzelfde vorm als mijn duim en daarom gebruik ik deze. Ik heb een video geplaatst, dan kun je zien hoe je met je duim kan kitten en dat werkt ook heel erg goed. Als jullie hierover meer willen zien, laat het weten in de comment en ik zal er zeker een video over maken. Maar je kan ook op de link klikken, dan zie je ook hoe het moet. Ik ga het kit nu nat spuiten. Dit is de kitspatel die ik heb. De bedoeling is dus dat je deze goed in de hoek drukt en hiermee vlak houdt met de vloer en dan naar je toe trekt. Dan zal je ervoor zorgen dus dat er precies deze
gedeelte aan kit overblijft. En dat is precies wat je nodig hebt. Ik ga eerst de kitspatel nat maken, want dan hecht hier ook geen kit aan. En je ziet, kijk, het kit hecht niet meer nadat ik hem nat heb gemaakt met water en zeep. Dus dit is heel handig. Hop. Ik zal u laten zien hoe je ook met je vinger of met je duim of wijsvinger kunt afkitten. Eerst maak je je duim of je vinger kit. En dan het gedeelte waar je moet kitten, het kitwerk maak je ook nat. En daarna breng je je duim goed in de hoek. En dan druk je hem tegen de onderkant en de bovenkant van de tegel. Dan druk je je vinger goed in de hoek totdat hij dus de vloertegel en de wandtegel aanraakt. En dan trek je dus met één vloeiende beweging naar je toe. Op deze manier. Zo. En dan krijg je dus een hele mooie naald. Kijk. En het is eigenlijk net alsof je het met een kitspatel hebt gedaan. De overige kit haal je weg. Kijk, en het is heel strak. Daar in het hoekjes. En als er nog wat overblijft, kun je natuurlijk een paar keer met je duim doen. Kijk, zo, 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 zo. Kijk, heel strak. Als je meer over deze technieken wil weten, dan kun je mijn andere video's bekijken. Dan zie je hoe dat moet. Ik hoop dat jullie wat aan hebben gehad. Vond je deze video leuk? Dikke duim omhoog. Ben je geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal en je zal altijd op de hoogte blijven van de nieuwste technieken. Bedankt en tot de volgende keer.